Hallo, hoe gaat het? Goed, dank je. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Spanje. En waar woon je nu? Ik woon nu in Nederland. Hoe lang woon je hier? Sinds een jaar. Leer je Nederlands? Ja, ik leer Nederlands. Spreek je al goed Nederlands? Een beetje, ik oefen al nog. Hoe oud ben je? Ik ben 25 jaar. Wat doe je voor werk? Ik ben lerares in Spanje. Vind je Nederlands leuk? Ja, maar soms is het moeilijk. Waar in Nederland woon je? Ik woon in Amsterdam. Ben je graag in Amsterdam? Ja, de stad vind ik erg mooi. Heb je familie in Spanje? Ja, mijn familie woont daar. Bezoek je je familie vaak? Ja, ik ga 3 keer per jaar. Heb je broers of zussen? Ja, ik heb 1 broer. Hoe heet je vader? Hij heet Juan. En wat doet je moeder? Mijn moeder is verpleegster. Heb je veel vrienden hier? Ja, ik heb al wat vrienden. Zijn dat ook Nederlanders? Ja, sommige. Anderen komen uit het buitenland. Zie je je vrienden vaak? Ja, meestal in het weekend. Wat doe je 's ochtends? Ik poets mijn tanden en ga douchen. Wat eet je als ontbijt? Meestal brood en fruit. Drink je koffie? Ja, ik drink elke ochtend koffie. Hoe ga je naar taalschool? Ik neem de bus. Hoe laat begint je les? Om 9 uur. En hoe laat is hij klaar? Om 1 uur. Wat doe je na de les? Ik leer Nederlands of rust uit. Leer je elke dag Nederlands? Ja, bijna elke dag. Is Nederlands moeilijk voor je? Ja, de grammatica is lastig. Maar je doet het goed. Voel je je hier fijn? Ja, heel erg. Mis je Spanje soms? Ja, vooral mijn familie en het eten. Vind je Nederlands eten lekker? Ja, sommige dingen wel. Heb je een huisdier? Nee, helaas niet. Houd je van dieren? Ja, heel veel. Ga je vroeg slapen? Ja, meestal. Hoe is het weer vandaag? Het is koud, maar zonnig. Houd je van koud weer? Niet zo, ik houd van zon. En houd je van sneeuw? Ja, sneeuw vind ik mooi. Wat is je favoriete seizoen? De lente. Wat doe je na een lange dag het liefst? Ik ontspan graag thuis. Hoe ontspan je? Ik luister muziek of lees een boek. Lees je in Nederlands of Spaans? Meestal in het Spaans, Nederlands is nog moeilijk. Kook je graag? Ja, ik kook graag. Kook je Spaans eten? Ik houd van Spaans eten. Kook je elke dag? Nee, niet elke dag. Eet je soms buiten de deur? Ja, soms met vrienden. Ga je graag naar een café? Ja, heel graag. Drink je liever koffie of thee? Liever koffie. Hoe vind je het eten in Nederland? Het is anders, maar oké. Is er iets dat je niet lekker vindt? Heel zwaar eten vind ik niet zo. Mis je het eten uit Spanje? Ja, vooral het verse eten. Koop je Spaanse producten hier? Ja, soms in de supermarkt. Wat doe je graag in je vrije tijd? Ik ontmoet vrienden of ga wandelen. Loop je graag door de stad? Ja, ik ontdek graag nieuwe plekken. Maak je graag foto's? Ja, met mijn mobiel. Fotografeer je liever mensen of plekken? Liever plekken. Reis je graag? Ja, heel graag. Heb je al veel gereisd? Ja, een beetje in Europa. Waar wil je nog heen reizen? Naar Frankrijk of Italië? Reis je liever alleen of met anderen? Liever met vrienden. Voel je je hier soms eenzaam? Soms, maar niet vaak. Wat helpt je dan? Met mijn familie bellen. Bel je vaak met hen? Ja, bijna elke dag. Mis je Spanje erg? Ja, soms wel. Wat mis je precies? De zon en de zee. Vind je het leven in Nederland toch leuk? Ja, het is rustig en veilig. Vind je de Nederlandse cultuur leuk? Ja, die is interessant. Is er iets dat je heeft verrast?
Ja, dat alles heel punctueel is. Dat klopt. Ben jij ook op tijd? Ik probeer het. Wat doe je 's avonds? Ik kook, eet en rust uit. Kijk je televisie? Ja, soms. Nederlandse films of series? Soms Nederlandse, soms Spaanse. Begrijp je Nederlandse series goed? Nog niet zo goed. Luister je graag muziek? Ja, elke dag. Welke muziek vind je leuk? Pop en rustige muziek. Luister je ook Nederlandse muziek? Ja, een beetje. Hoe voel je je nu in je leven? Eigenlijk best goed. Ben je tevreden? Ja, ik leer veel en ik voel me vrij. Dat klinkt mooi. Heb je plannen voor vanavond? Ja, ik ontmoet een vriendin. Waar ontmoeten jullie elkaar? In een klein café. Hoe begint jouw dag meestal? Ik sta rond 7 uur op. Ben jij een ochtendmens? Niet echt meer in de avond. Drink je 's ochtends iets warms? Ja, meestal koffie. Luister je 's ochtends naar muziek of is het stil? Vaak luister ik muziek. Loop je liever of neem je de bus? Liever lopend als het niet te ver is. Hou je van grote steden? Ja, maar soms zijn ze luid. Heb je soms rust nodig? Ja, erg. Waar vind je rust? In parken of thuis. Heb je een lievelingspark? Ja, één bij mij in de buurt. Ga je daar vaak naartoe? Ja, vooral in het weekend. Ga je liever alleen of met anderen? Soms alleen, soms met vrienden. Praat je graag veel of luister je liever? Ik luister liever. Hou je van lange gesprekken? Ja, als ze rustig zijn. Wat maakt je elke dag blij? Kleine dingen, zoals zon of koffie. Wat maakt je soms nerveus? Te veel stress. Kun je goed met stress omgaan? Ik leer het. Wat helpt je daarbij? Wandelen en muziek? Ga je graag winkelen? Ja, maar niet te veel. Koop je liever kleren of eten? Liever eten. Kook je liever alleen of samen? Liever samen. Hou je van verrassingen? Kleine wel, grote niet. Plan je graag of ben je spontaan? Eerder spontaan. Wat doe je als je vrij bent? Ik slaap langer of zie vrienden. Blijf je graag thuis? Ja, soms heel graag. Ben je graag alleen? Ja, maar niet te lang. Wat is belangrijk in je leven? Familie, gezondheid en tijd. Denk je vaak aan de toekomst? Ja, maar niet te veel. Heb je een droom? Ja, een rustig leven. In de stad of aan zee? Aan zee. Mis je de zee? Ja, erg. Hou je van zonsondergangen? Ja, ze maken me rustig. Sta je vroeg of laat op als je vrij bent? Eerder laat. Hou je van lange avonden? Ja, vooral in de zomer. Wat drink je 's avonds graag? Thee of water. Lees je 's avonds soms? Ja, vaak. Met muziek of zonder? Meestal zonder. Ga je graag vroeg naar bed? Ja, door de weeks. Hoe voel je je vandaag in het algemeen? Vandaag voel ik me heel ontspannen. Is er iets dat je stemming snel verandert? Ja, stress of tijdsdruk. En wat verbetert je stemming meteen? Een rustig moment of vriendelijke woorden. Ben je meestal een vrolijk mens? Ja, meestal wel. Zijn er dagen waarop je je heel rustig voelt? Ja, vooral als ik veel nadenk. Denk je vaak over dingen na? Ja, soms te veel. Maakt dat je eerder moe of nerveus? Eerder moe. Wanneer voel je je van binnen rustig? Als ik alleen ben en niets moet. Is er iets dat je snel nerveus maakt? Luidruchtige plekken en veel mensen. Hoe reageer je als je nerveus bent? Ik trek me dan wat terug. Kun je goed over je gevoelens praten?
Ja, met vertrouwde mensen. Vind je het makkelijk om hulp te accepteren? Niet altijd, maar ik leer het. Wat geeft je in het dagelijks leven kracht? Kleine pauzes en goede gesprekken. Is er iets waar je nu extra blij van wordt? Ja, dat ik me hier steeds beter voel. Ben je soms bang om fouten te maken? Ja, dat gebeurt. Hoe ga je met die angst om? Ik probeer rustig te blijven. Voel je je vaak onder druk? Nee, gelukkig niet vaak. Wanneer voel je je extra tevreden? Als een dag rustig en simpel was. Is er iets waar je nu echt naar uitkijkt? Op een vrij weekend. Hoe belangrijk is je innerlijke balans voor je? Heel belangrijk. Doe je bewust iets voor je welzijn? Ja, ik neem tijd voor mezelf. Helpt routine je of juist afwisseling? Een mix van beide. Voel je je soms overweldigd? Ja, maar niet lang. Wat helpt je dan het meest? Rust, slaap en gesprekken. Zou je zeggen dat je goed voor jezelf zorgt? Ja, steeds meer. Dat klinkt goed. Voel je je nu prettig? Ja, nu heel goed. Dat maakt me blij. Dank voor je openheid. Graag dank voor het luisteren. Wat doe je graag buiten? Ik ga graag wandelen. Ga je graag naar het café? Ja, heel graag. Ga je liever alleen of met vrienden? Liever met vrienden. Stuur je liever berichten of bel je? Ik stuur liever berichten. Zit je vaak op je mobiel? Nee, niet zo vaak. Leg je je mobiel wel eens weg? Ja, 's avonds. Voel je je dan beter? Ja, rustiger. Koop je graag? Ja, soms. Koop je liever in de winkel of online? Liever in de winkel. Ga je graag zonder plan op pad? Ja, dat vind ik leuk. Drink je liever koffie of thee? Liever koffie. Eet je liever zoet of zout? Liever zout. Beslis je snel in het restaurant? Nee, ik heb tijd nodig. Bestel je vaak hetzelfde eten? Ja, vaak. Probeer je ook nieuw eten? Ja, soms. Houd je van rust? Ja, heel erg. Luister je graag naar muziek? Ja, elke dag. Luister je thuis of buiten naar muziek? Meestal thuis. Heb je vaste tijden op de dag? Ja, 's ochtends en 's avonds. Zijn vaste tijden belangrijk voor je? Ja, ze zijn goed voor mij. Houd je van rustige gesprekken? Ja, dat vind ik fijn. Dan was dit een goed gesprek. Ja, vind ik ook. Dank je voor je tijd. Graag.